Nou, we zijn weer thuis na het evenement. En ja, ik vind het altijd wel fijn eigenlijk om een beetje rustig aan te doen. Ze hebben natuurlijk 3 dagen best wel intensief gesprongen, gewerkt. Dus ja, dan doen we even lekker daarna wat ontspannen. Een bosritje en ja, heerlijk gewoon. Lekker niet te veel nadenken, gewoon lekker een rondje relaxen. En ook Harvey bij José was duidelijk wel toe aan een rustige dag. Dacht het is wel tijd voor een klein dutje voordat we beginnen. Of in ieder geval even lekker liggen. Daar vond hij de hoog tijd voor. Ja, vervolgens gaan we trainen ook weer door oppakken. Ik ga met Cooper het volgende evenement bij Tops rijden. Dus dan gaan we weer mijn eigen paarden mee, Gaudi en Iselos.
En dan ook neem ik Cooper mee in plaats van Harvey dit keer. Dus vandaar dat ik ook hem even hier goed aan het trainen ben. Ik ga hem waarschijnlijk in de 1 ster ook starten. Dus het gaat waarschijnlijk helemaal goed komen. Want dat is hij allemaal al wel gewend. Wel lang geleden, maar daar heb ik eigenlijk geen twijfel over. En ook JJ zijn we nu aan het klaarstomen. Het is de bedoeling dat ook hij aan het eind van het seizoen een keer mee kan. Dus daar gaan we hem proberen klaar voor te krijgen.
Ja, nog een bosritje hier. Oké, dit keer is met hem meegegaan. Ja, ik vind een bosrit eigenlijk heel fijn, ook voor paarden. Dat ze wat afwisseling krijgen dan altijd weer hetzelfde rondje in de bak te rijden. Natuurlijk is springen ook wel een vorm van afwisseling, maar ja, toch is in het bos echt wel heel veel meer ontspannend en ook veel leuker, denk ik, voor zo'n paard. Dus ja, dat probeer ik toch eigenlijk wel, als het weer het een beetje toelaat, 1 keer in de week te doen. In het weekend vind ik het altijd wel lekker. Ja, en met mijn eigen paarden heb ik ervoor gekozen om ook nog een wedstrijdje te doen. Om lekker in het ritme te blijven. Een training is eigenlijk misschien iets waar je meer aan hebt qua het opbouwen en zo en ervaring opdoen. Maar toch is zo'n wedstrijd heeft altijd een andere ervaring. Omdat je dan ook maar 1 kans hebt. Je mag maar 1 rondje rijden. Dus als je dan een fout maakt, dan kan je eigenlijk niet opnieuw doen of verbeteren. Wat bij een training natuurlijk wel kan. Daarom vind ik het ook altijd belangrijk om naast trainingen op andere locaties ook om af en toe een wedstrijd te pakken. Zodat we gewoon een beetje weer gewend raken aan het ene rondje en meteen proberen te presteren. En ja, Lies die heb ik hier in het L gestart. Ja, dat kan ze eigenlijk al heel erg goed. Dat doen we al een tijdje. Dus ik dacht, dan gaan we toch voor de tweede fase. Die zat er dus meteen achteraan. Gaan we toch even proberen om ook wat sneller te gaan en misschien hier en daar een afsnijding te doen. En ja, dat ging er al heel erg goed af, heel gemakkelijk. Dus de bedoeling is ook dat ze binnenkort M gaat starten. Dat is 1,20 meter, zodat we mee kunnen doen met de KWPN jonge paarden competitie. En ja, wie weet mogen wij daar wel komen door de selecties heen. Dat is de bedoeling in ieder geval. Maar daarvoor moet ze dus 1,20 lopen en ik denk dat ze daar ondertussen wel aan toe is. Iselos die start ik hier in het set. Dat is dus 1,30 meter. Dat is ook ongeveer de hoogte die hij afgelopen keer bij Tops heeft gelopen. Maar ja, zoals je misschien al wel een beetje in de gaten hebt, is het niet echt zijn beste dag vandaag. Hij was heel erg gespannen en heel erg gehaast. En daardoor bleef hij ook heel erg vlak springen in alle sprongen. En maakte hij echt heel veel fouten en ook heel veel balken. Dus ja, het was misschien niet echt de beste training voor hem. Maar hij gaat toch mee naar Tops. Dus dat zien we dan weer daar wel. Met Gaudi hebben we thuis natuurlijk ook een beetje doorgetraind. En ondanks dat wij bij Tops een klasse lager zijn gaan starten, uiteindelijk heb ik haar toch hier in het ZZ gestart. Dus dat is 1,35 meter. En ze begint eigenlijk juist weer heel goed te voelen en ook weer vertrouwd. En ja, het was nu misschien nog geen, voor mij tenminste, een foutloze ronde in mijn ogen. Maar zeker heel netjes en ik ben er heel tevreden over. Dus fingers crossed. En hopelijk gaat het ook zo bij Tops en hoeven we niet ineens een klasse lager te starten.